Zo, goeiedag iedereen, welkom te Hulst. Even het centrum hier, ook wel een mooie locatie hier om deelfietsen te zetten, hier aan de linkerkant, op het gebied van dagtoerisme en zo. Ik ga nu wel even terug door de Gentsestraat, ik moet er nog een boodschap doen, dus het was even nog om dit in beeld te brengen, en ook nog even de Grote Markt.
je ziet, de fiets wordt wel degelijk gebruikt. Kijk, die fietsenstalling hier is volledig vol. Volzet. Ik heb hier nog een plaats aan die metalen bevestiging. Zo nog even een beeld hier. Dus ja, de klassieke winkels, Kruidvat. En dan ook de andere kant hier, de Hema. Bijzonder populair. En natuurlijk wel ja, de kledingwinkels, Zeeman en zo verder. Hè. Dan hier even in de Hema, het is bijna Koningsdag, zoals je ziet hier, de oranje kledij. Zo, ik heb een blikopener nodig. Ik heb het hier gevonden van betere kwaliteit. Hè. Zo. Zo, tijd voor de kassa, dat was het even. Zo, hier ook nog een collectie van zaken voor Koningsdag. Zo, dat was even kort de Gentsestraat. Dus die wel interessant voor ja, kleine boodschappen en ook wel sommige zaken die van betere kwaliteit en dergelijke winkels. Hè.